Nou, ik vind het bagger. Kijk, we hebben woensdagavond eigenlijk de conclusie getrokken. Omdat er zoveel onduidelijkheden zijn, willen we dat het over wordt stilgelegd. En de provincie draait het om. Die zegt van, er zijn nog veel onduidelijkheden, dus kunnen we hem niet stilleggen. Wonderlijk, ik zeg altijd bij twijfel niet doen. Intussen hadden partijen Frisse Wind en SP brieven schreeuwen aan alle stedeleden. En onder werknemers in de Hazerhaven om ze te waskogjen naar het kraanwerkers ziekwaarden van de Recutus kwastjen. Er zijn een hoop gegevens boven water gekomen waar we ons zorgen over maken. Het is bijvoorbeeld ook, de conclusie is getrokken dat medewerkers hier op het haventerrein niet veilig zijn. Ja, dat kunnen we gewoon niet toestaan. De SP vreegt hem al dat er eerst deren vallen moeten voordat de provincie in actie komt. Nou, dat klopt. Dat hebben ze bijna zelf gezegd. Want het viel allemaal wel mee en die mannen die waren niet naar beneden gedonderd. Dus daarmee geven ze aan van dat had misschien wel gekund. Maar dat is niet gebeurd, dus er is niks aan de hand. Maar op dit moment, iedere kraanmachinist die hier nu in deze wind staat, op dit moment, want dat heeft de provincie wel al toegegeven via die 2 mensen die er zaten, die hebben dus wel een probleem, want die ademen nu dat zware spul in. De bezwieren en zwargen door de rek blijven bestaan. En naar mijn idee interpreteert de Omrin en de provincie de wet op een eigen manier. En ja, weet je, dat kan niet. Een handhavende partij moet zijn werk goed doen. De metingen die ze laten zien, die laten alleen maar dagstatistieken zien. Dus het kan zijn dat hij nu 20 uur niet draait en 4 uur zwaar vervuilt over ons heen. En dan zeggen hun van kijk, over een hele dag is er niks aan de hand. En ja, die meneer, ik geloof dat meneer Galema is, dat moet dan uit de krant lezen. Die heeft waarschijnlijk een natte vingerwerk gebruikt. Van nou, het ademt wel lekker en wat kan ons het schelen? De partijen oerwagen een gong naar de rechter als de provincie neerdocht. Wij vinden dat als de provincie en Sjoerd Galema zijn taak niet serieus neemt, dat we dat dan moeten afdwingen via de rechter. Nevens deputaire Galema had er geen gevaar west en is stil is geen optie. Wel krijgt Omrin een gele kaart om zijn tassen in zo'n het vrijjaan van jetgegevens net nooit komen.